Lieve Vader, vergeef me voor mijn zondes. This is a rebel beat. Ja, lieve Vader, ik hoop dat u die message krijgt. Die eerste brief wat ik geschreven, dit ook niet verdween. Ik praat ze allemaal, maar lijkt het niemand verstaan van mij. Toen schreef ik nog een brief met die hoop dat u beantwoordt mij. Alsjeblieft vergeef mij omdat ik u bevraag. Maar al die pijn is net te zwaar met alleen te dragen. Hoe kom krijg je zo'n familie voor een tijdperk, dan vat u jullie weg. Alsjeblieft laat ik het niet verstaan. Bij je mensen was weggevat in een cruel way. En elke dag voel het alsof liefde zijn rules zijn. Ik wens dat ik kon mij een superpower geef, zodat ik tijd terug kan draaien, paar minuten met mijn broer kring. Ik wens dat deze leidt is zo nou, relations ze bouw, zodat nou eens je pa kan ontdoen. But now I truly I remind man, yo, die leidt dit alles geërf, is net zo funny zoals jou. Maar hoekom is het de goede mensen wat eerst moet gaan? In alle slechtste van mensen wat op die aarde dankt. Die flippen tijd doet zo vannig en lijp, die maakt het me bang. Alles je life is a game, zo winnige tijd kan ik mang. Als die plan om allemaal weg te vat wat goed is, mijn vader die helemaal moet zieken likken. Wist van is jal op die aarde, dus fight the losing battle, zeven maar jou kan eens benaderen. Als aliens voor ons verantwoord die, maar die is mijn laatste. Ik iets op je pijn niet binnen mij. Ik heb het 24/7, maar die duivel blijft van me onderkrijg. Dus even maar jou kan ik denk het zijn. Van is die Adam met Eva wat onze dag ook nog zonder krijg. Yo, als even real of is het fake. Voor alle jaren is het dan nou nog net een debate. Ze wijst mij maar niet één mens wat redig kan relate. Als lul ze young rebel van nou is ik maar net uit. Als 100.